even, ja. Beautiful. Een jurk heeft echt een eigen geheugen, hè? Als je hem aantrekt, dan komen al die herinneringen weer terug. Ja. Puk en Hans, van 68 tot 98, toonaangevende, pionierende, iconische modeontwerpers. Ik vind het heel goed, het is tout à fait ce qu'on a envie d'aujourd'hui, c'est moderne, c'est jeune et avant-garde en même temps. De eersten die betaalbare eigen collecties ontwerpen, waanzinnige catwalk shows neerzetten, modefotografie als kunstvorm zien, etalages tot eyecatchers bombarderen. Die Puk en Hans krijgen nu hun eerste grote overzichtstentoonstelling. In het Amsterdam Museum. Wij zijn Puk en Hans en voor onze overzichtstentoonstelling zijn we door heel Nederland op zoek naar onze kleding. Daarom staan we nu voor het huis van Suzanne Smit, die een geweldige jurk van ons heeft en daar een column over geschreven heeft. Het is haar lievelingsjurk. We zijn heel benieuwd hoe die er nog uitziet. Suzanne. Hallo! Wauw! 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 Hallo! Jouw column die je hebt geschreven, die maakte zo'n verpletterende film. Echt waar? Hier heb ik mijn jurken. Wauw. Ja, het is fantastische stof. Ja, het blijft altijd Italiaans. Mooi. Draag je nog? Ja. Oh, wat fantastisch, ja, hè? Le petit robe noir. Kom je op onze, dat is hem, ja. Op onze opening heb je hem aan. Dan heb ik hem aan. Zullen we dat afspreken? Ja, dat is leuk. Ja. Ik moet een jaar of 20 zijn geweest toen ik als vers model door het kledingrek van de stylisten rommelde. En mijn blik bleef hangen bij een eenvoudig zwart jurkje van het Amsterdamse designer-echtpaar Puk en Hans. Onmiddellijk voelde ik dat dit iets bijzonders was. Toen ik de jurk later die dag aantrok en bleek dat hij een duizelingwekkende split had die pas bij het lopen zichtbaar werd, wist ik dat dit een klassieker zou worden. Eerste uitgave. Het is zo'n leuk verhaal dat je dacht van, is die er nog, is die er nog? Ja, zo herkenbaar kloppend natuurlijk. Hard. De styliste had me door en zei glimlachend dat ze de jurk weliswaar moest terugbrengen naar de winkel, maar voor me zou laten weghangen. Die nacht kon ik er niet van slapen. Wat als de jurk toch in de winkel werd gehangen en verkocht? De volgende ochtend om klokslag 9 uur zette ik mijn fiets tegen de pui van de winkel aan het damrak. Sprak de winkeldame aan en wachtte 2 eindeloze minuten tot het verlossende moment waarop ze met het jurkje over haar arm terugkwam. Geen idee wat ik ervoor betaald heb. Ik had sowieso geen notie van geld in die dagen, nou nog steeds niet. Maar het euforische gevoel waarmee ik de winkel uitliep kan ik me nog goed herinneren. Hij was van mij. Ja, want ik was een modelletje. Ik studeerde ook gewoon. En ik woonde net in de grote stad. Vanuit een klein dorpje eigenlijk. En soms kan een jurk dan je helpen om je inderdaad de vrouw te voelen die je zou willen worden. Ja. Als ik hem droeg, voelde ik me stijlvol, maar niet truttig. Sexy, maar niet sletterig. Niet langer was ik het naïeve, dromerige meisje dat zo wanhopig graag in de smaak wilde vallen. Maar een jonge vrouw die iets van de wereld wist. De jurk, is het hè? De jurk. Gaf mij het vertrouwen om te stralen en wat steviger in mijn pumps te staan. Je zou een roman kunnen schrijven over de jurken en de kledingstukken die een vrouw in een kast heeft hangen. En dan korte verhalen aan de hand van al die kleding. Dat heb ik wel eens bedacht. Ja. Want het zit erin. Hoe vaak iemand was, het zit erin. We hebben nog een leuk cadeautje voor je. Oh, tadaa. Dat geeft met de jurk. Oh, maar dit is leuk. Hé, wat kunstig. Wat geweldig. En dat is de titel van de expositie, hè? Couture Locale, Puk en Hans. Ja, geweldig. Dankjewel. Ontzettend bedankt. Ja, heel fijn om jullie ook weer eens te zien. Dankjewel, lieve Puk, voor je jurk die een meisje liet voelen wat voor vrouw ze kon worden. Nou, wat een compliment. Ja.